Het wetterskip besluit morgen dat er extra dikbewaking nodig is in verband met de verwachte storm. De zuidwestenstorm werd morgenmiddag en morgenjoen verwachten, maar snelheden van 100 km in de uur. Op dat is het morgenjoen springtij. Het wetterskip heeft zijn meewerkers op een watereiland mobiliseren voor eventuele dikbewaking. De Rie van Steert heeft de jacht op foksen met jachtbakken verbinden. De faunabescherming vocht de vergunning aan die de provincie verleend heeft aan jagers. Die mochten eind december takemier met jachtbakken jaaien. De Rie van Steert baseert zijn uitspraak op de Europese regels. Daarin staat dat de jacht op foksen alleen nog goed maai. De uittrap van de bekerwedstrijd Cambuur-Utrecht na Wazi is toch om 8 uur jongens. De wedstrijd valt dan wel geer, maar de eerbring van het glazen hoes in Ljouwert. De clubs, politie en KNVB binnen tot de conclusie kwam dat het toch veilig is om de wedstrijd jongens te spelen. Het middenspelen van de wedstrijd zou Cambuur €24.000 kosten. Bouke Vaatstra eerst het via de rechter $250.000 van de man die het veroordeeld is voor de moord op zijn dochter Marianne. Nevens de advocaat van Vaatstra heeft de beslaglijn op een pleers van Jasper S. in Oud-Waard. Het yield is voor een pad bedoeld als smattejild. S. werd jederitiert daar 18 jaar celstraf veroordeeld voor de verkrijfting van de moord op Marianne Vaatstra in 1999. Joen en vannacht droeg en bewolkt, het werd een gratis 5. Letter vannacht helpt de zuidwestenwind aan onthut. Morgen stormwaar. Het is eerst nog droeg, letter buien met hagel, tonger en zwieren windstjetten. De zuidwestenstorm houdt vooral huis in het water- en kustgebied, maar uitzetten in kracht 12. Middags draait de wind uit het westen en het blijft stormheftig.